Goedemorgen, ik heb weer een aardige zomerdag met temperaturen van 19 of 20 graden. En het wie ik droeg. Hoe ziet het water uit? We beginnen de komende dagen. Joen vannacht een afwisseling van bewolking en opklarings, waarbij de temperaturen zakje ons aan 11 of 12 graden. De wind is matig en vrij krachtig en die komt uit het noordwesten. En dan hebben we ook morgen een dag waarbij we profiteren kunnen van de zinnen. Het bloed waarschijnlijk droeg bij ons, de delslag komt nog net. En het is ook een aardige dag met een temperatuur van zo'n 17 of 18 graden op grondplakken, misschien 19. Dus het is wel een stevige wind, die wordt matig en vrij krachtig. En in het watergebied letterlijk krachtig, windkracht 6, uit het noordwesten. En uit het noordwesten krijgen we in de rin van de jongtijd of nacht te maken met meer bewolking en ook delslag. We beginnen uit vooruitzicht. Sneeuwen hebben we dan het regenwetter en er kan een heel soort delslag vallen voor gemiddeld zo'n 20 of 24 mm over Friesland. De temperaturen dus echt net fantastisch, 16 of 17 graden en de wind matig en krachtig. Het in het watergebied krijgt zo'n. En ja, ook de sneeuw wordt eigenlijk een herhaling van sneeuw. Regenwetter zo'n 20 mm en ook dan een temperatuur van 17 graden. Ik meen, je hebben nog aardig wat bewolking, uit en terug nog wat regen, wat minder als op sneeuw en sneeuw. Maar die gaan we weer de goede kant op, maar rond de verder zinnen nog een enkele bui en staren gewoon weer meer de droege kant op. Maar temperaturen die dan weer oprennen naar 20 graden. Maar eerst maar weer even door de zoere appel, maar alle regenwetter van het komende weekend. Nog een noffelijke jong verder.